De Chinese overheid heeft speciale heropvoedingskampen opgericht voor de Oeigoeren. De situatie van deze moslimminderheid lijkt steeds erger te worden. Vandaag bij ons aanwezig is moslimactivist en imam Abdul Jabbar van de Ven. Met hem gaan we praten over verergerde situatie van de Oeigoeren in Oost-Turkestan. Je hebt je afgelopen tijd verdiept in de situatie van de Oeigoeren. Ja. Kun je zeggen hoe het nu op dit moment gesteld is met hun? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, ma ba'd. De Oeigoeren vechten al een lange strijd. Gaat vele decennia terug, of zelfs eeuwen als je wil. De laatste tijd is het echt verhevigd. De druk van de Chinese overheid op Oost-Turkestan, wat wij dan noemen het bezette Oost-Turkestan. Het is eigenlijk het kunnen het nu gewoon ethnic cleansing noemen, etnische zuivering. De cultuur wordt compleet uitgewist en wat nog erger is, de religie. Om een voorbeeld te geven, op het dragen van een baard staat een gevangenisstraf. Er is bijvoorbeeld in 2015, wat ik weet, een broeder tot 6 jaar cel veroordeeld omdat hij zijn baard niet wilde inkorten. Zijn vrouw is tot 2 jaar cel veroordeeld vanwege haar niqab. Dat zijn slechts simpele voorbeelden uit de praktijk. De Chinese overheid eigenlijk, ik weet niet of je het boek kent, 1984 van Orwell. Natuurlijk, ja. Ik bedoel, de dingen die worden doorgevoerd, om een voorbeeld te geven, iedere auto is verplicht om een GPS of om een tracker zeg maar, in de auto te bouwen. Zodat de overheid precies kan zien waar de auto's heen gaan. Wie dat niet doet, wordt niet geholpen bij tankstations, dan kan zijn auto niet verkopen. Kinderen bijvoorbeeld mogen heel veel islamitische namen niet krijgen bij hun geboorte. Doen de ouders dat wel, dan worden ze uitgesloten van ziekenzorg en onderwijs. Wat misschien in China ook wel een zegening is als je niet het Chinese onderwijs hoeft te volgen. Maar toch, het geeft je aan, het is een stelselmatige zuivering aan de gang. Dat eigenlijk alle sporen van de Oeigoerse cultuur, de taal, de gebruiken en natuurlijk de religie vooral, moet terugdringen. Ja, een ander beleid bijvoorbeeld is dat ze worden gedwongen om een app te downloaden op hun telefoons. Verplicht? Ja, verplicht. Van de Chinese overheid. En er worden ook echt steekproeven gehouden op straat en overal om te kijken of je die app hebt. Die app die houdt precies bij welke websites je bezoekt, waar je mobiele telefoon natuurlijk heen gaat. DNA moet worden afgestaan, vingerafdrukken, stemherkenning bij de aanvraag van een nieuw paspoort. Dus het begint een hele enge vorm aan te nemen. Ja, duidelijk gericht echt op de Chinesisering, als dat een woord is, van de Oeigoerse bevolking. Heb je enig idee waarom in afgelopen tijden zo rap is gegaan met doorvoeren van dit soort beleid? Nou, de Chinese overheid had natuurlijk al, wat ik zei, decennia lang problemen met de Oeigoerse bevolking. Die willen onafhankelijk zijn zoals ze waren. Maar ik denk dat ze na de aanslagen op 11 september en de hele War on Terror, dat ze een kans zagen om onder het mom van War on Terror nu gewoon met harde hand heel de bevolking aan te pakken. En iedereen die niet mee wil werken gewoon als terrorist te bestempelen. En je weet dat je daar in deze tijd makkelijk mee wegkomt als je het gewoon, we strijden tegen de radicale islam. En allerlei verhalen dat ze banden zouden hebben met Al-Qaeda en de Taliban en noem maar op. Terwijl die mensen natuurlijk gewoon reageren op een natuurlijke manier wanneer je op zo'n wijze onderdrukt wordt. Dat je opkomt voor je rechten. Ja, dat heeft vaak helemaal niks te maken met die groepen die ze dan noemen. Wat wel opvalt is dat er veel gebeurt in Oost-Turkestan, maar er is wel sprake van beperkte media-aandacht. Ja, het klopt als je zegt er komt weinig nieuws door. Dat komt natuurlijk ook door de ijzeren hand van de Chinese overheid, die zelfs het internet controleert in China en een soort gesloten internet heeft. Waardoor het heel moeilijk is om informatie in of uit te sturen zonder toestemming van de Chinese overheid. Bovendien is het natuurlijk een hele afgelegen streek waar buitenstaanders gewoon niet worden binnengelaten. Dus het is heel moeilijk voor onafhankelijke journalisten om het nieuws te verifiëren of om überhaupt. Er was bijvoorbeeld een Franse journaliste die zeer kritisch schreef over wat de Chinese overheid daar deed. En ze werd vervolgens opgepakt als het samenwerken met terroristen. Dus dat zijn de spelletjes die er worden gespeeld. Dus ja, de informatie is sowieso heel gebrekkig die naar buiten komt, weinig.
En dus het is ook geen ja, raar iets dat ook de umma eigenlijk op grote schaal niet op de hoogte is van de situatie daar. Als we puur vanuit islamitisch ethiek kijken, is er sprake van een soort morele verantwoordelijkheid die wij hebben als gemeenschap voor mensen die in zo'n situatie zijn terechtgekomen? Natuurlijk, ik bedoel, een van de basisprincipes van de islam en van de fundamenten van de islam is opkomen tegen ongerechtigheid en je uitspreken tegen ongerechtigheid. Of het nu moslims zijn of geen moslims, zelfs dieren. Dus wat te denken van mensen, wat te denken van moslims. Onderling natuurlijk, en we kennen allemaal de ahadith, hoe de profeet sallallahu alaihi wasallam bijvoorbeeld zei, het voorbeeld van de gelovigen in een onderlinge liefde en rahma, barmhartigheid en medeleven, is als het menselijke lichaam. En subhanallah, kijk, het voorbeeld dat hij daarna gaf, als één deel van het lichaam lijdt of klaagt, dan lijkt het hele lichaam mee met slapeloosheid en koorts. Kijk naar de woordkeus van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Wanneer heb je slapeloosheid? Wanneer je je zorgen maakt. Vraag aan iedere moeder wanneer haar kind ernstig ziek is, ze zal niet slapen. Je maakt je zorgen, je maakt dua, je staat huilend in gebed. Dat is het gevoel dat de profeet sallallahu alaihi wasallam beschreef, dat wij zouden moeten voelen voor een deel van de umma. En daarna zei hij, wa humma, en koorts. Dus het lichaam zou moeten, zoals een lichaam slapeloosheid en koorts heeft. Wanneer heb je koorts? Wanneer vreemde indringers het lichaam binnenkomen. De landen van de moslims, wanneer ze worden binnen... Kijk naar de woordkeus van de profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit is hoe hij de mu'minin beschrijft. Dus we zouden onszelf af moeten vragen, als wij dit niet voelen, hoe compleet onze iman is. Nou. Als er meer besef is onder moslims over wat er nu zich afspeelt in Oost-Turkestan, de vraag is, wat kunnen wij als gemeenschap doen? Want China is een supermachtig land. China is lid van de Veiligheidsraad. En het is ook niet zo dat vanuit islamitische landen druk wordt uitgeoefend tegenover China om beleid tegenover Oeigoeren aan te passen. Dus wat zouden wij als moslimminderheid hier in Nederland kunnen doen? Alles begint met bewustwording. Dus bewustwording creëren, zowel onder de moslims als de niet-moslims. Het is natuurlijk ook gewoon een mensenrechtenprobleem, dus ook de niet-moslims zouden zich dit aan moeten trekken. Bijvoorbeeld de christenen vanuit hun ethiek, et cetera. Dat is eigenlijk gewoon waar alles mee begint. Zonder die bewustwording, laat het gewoon eerst bij stap 1 houden. Volgen er geen volgende stappen. En ik hoor vaak moslims zeggen, het enige dat ik heb is dua. Ja, je kijkt niet neer op dua. Wallahi, dua is een van de krachtigste middelen. En mensen zijn vaak wanhopig wanneer ze een supermacht zien als China. En zeggen, ze nemen de wereld over en ze kopen alles op en ze hebben een leger en noem maar op. Maar Allah Ta'ala zegt bijvoorbeeld in de Koran, Kem min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah, wallahu ma'as sabirin. Dus hoe vaak was het dat een kleine groep, een grote groep uiteindelijk overwon met de toestemming van Allah. Wij moeten begrijpen dat onze kracht ligt niet of onze zwakte komt niet door de kracht van de vijand, maar door onze eigen zwakte. En als er iets is wat wij leren van de sira van de profeet sallallahu alaihi wasallam in Badr, alleen al het eerste voorbeeld, dat we ons niet blind moeten staren op de macht van de tegenstander. Het is Allah uiteindelijk die de overwinning zal geven, maar wij moeten de sabab doen. En Allah sluit deze ayah af, wallahu ma'as sabirin. Dus de voorwaarde is sabr. Er is geen overwinning zonder sabr. Kijk bijvoorbeeld hoe Maryam radiallahu anha, toen zij zich terugtrok om Isa alayhi salam te baren, hoe Allah Ta'ala haar de opdracht gaf om de trunk, de stam van de dadelpalm te schudden, waarop er rijpe dadels neervielen. En veel ulama van tafsir zeggen, natuurlijk had Allah die dadels daar voor haar neer kunnen leggen of op haar laten regelen. Maar zij wilde ons hier, of Allah Ta'ala wil ons hier de les leren. Zelfs de kleine sebeb, ik bedoel een zwakke vrouw die aan het baren is, zij kan geen palm door elkaar schudden. Maar gewoon om de sebeb te geven en daarna Allah Ta'ala geeft wat je nodig hebt. Dus als wij überhaupt al opgeven voordat wij de eerste sebeb hebben gedaan, voordat wij de eerste stappen hebben genomen en hebben geprobeerd, en met sabr, wallahu ma'as sabirin, dan mogen wij niet klagen over. Dit is niet de houding van een moslim, om bijvoorbeeld op te geven. Er zijn wel mensen die bewust zijn van wat er daar gebeurt.
En er wordt ook aandacht naar gevraagd. Er zijn ook Oeigoerse activisten die hiermee bezig zijn. Maar tegelijkertijd hebben we ook te maken hier met een situatie waarin moslimactivisten ook onder een vergrootglas staan. Zodra je uitspreekt over politieke kwesties, word je meteen in een bepaalde hoek gedreven of weggezet als een potentiële gevaar. Hoe kunnen wij praktisch, gezien de obstakels die er zijn, toch iets constructiefs of iets productiefs doen? Nou ja, ik bedoel, bewustwording wil ik zeg creëren. Daarmee doe je niks tegen de wet. En natuurlijk, soms worden we geïntimideerd door bepaalde krachten, misschien ook door de Chinese overheid. Maar dat is niet iets waardoor jij in de problemen komt. En überhaupt, zolang wij binnen de kaders van de wet doen wat wij mogen doen in dit land en dat gebruiken, ja, dan doet het daar ons weinig wat mensen van ons denken of vinden. Maar dat is niet iets waar we bang voor moeten zijn of bang worden door de shaitaan bang voor moeten worden gemaakt. Ja, en telkens als wij ons telkens zorgen moeten maken, als ik mij binnen de kader van het opkom voor mijn rechten, dan ben ik de terrorist. Nou, kijk, ik zeg altijd, ik ben hier niet om herrie te schoppen in deze maatschappij. Maar als het opeisen van mijn rechten herrie veroorzaakt door het geblaf van anderen, ja, dat is niet mijn fout. Wat ook is dat wij in Nederland voornamelijk, wij hebben relatief best wel veel vrijheid op dit moment. We kunnen bepaalde politieke onderwerpen aankaarten. Maar wat vind jij zelf? Wordt daar wel voldoende aan gedaan? Zijn er genoeg mensen die zich ook daarmee bezighouden? Natuurlijk zit veel geer in deze umma. Maar wat we om ons heen zien, dat ze bezig zijn met hun dagelijkse leven. En nogmaals, als wij de ahadith en de ayat, waarvan ik dus straks enkele voorbeelden heb gegeven, bestuderen, ja, dan moeten we toch tot de conclusie komen dat we tekortschieten. En dat wij, ik bedoel, zelfs de profeet sallallahu alaihi wasallam, nog voordat de eerste openbaring aan hem kwam, was hij er trots op dat hij deel had uitgemaakt van de Hilf al-Fudul, waarin hij opkwam voor de rechten van een niet-moslim in Mekka, die bedonderd was door een invloedrijke handelaar in Mekka. Waarvan hij later zei in zijn profeetschap dat hij daar trots op was en als hij de kans had gedaan zou hij dat weer doen. Wat ik hiermee wil zeggen, zelfs toen werkte hij met niet-moslims samen om een niet-moslim te beschermen, zijn rechten. Ja, niet laat staan als deze moslims een van ons lichaam zijn. Dat is wat wij zouden moeten voelen. Ik bedoel, de ahadith bijvoorbeeld, de moslim tegenover de andere moslim is als een gebouw. De gelovige tegenover een andere gelovige. En het ene deel ondersteunt de andere. Ja, en als wij dit soort ahadith werkelijk serieus bestuderen en onszelf afvragen, slaat dit op ons? Dan zien we dat we ernstig tekortschieten. Er zijn internationale organisaties zoals Human Rights Watch en Amnesty International die de situatie van de Oeigoeren in de gaten houden. Ze publiceren ook rapporten daarover. Maar in Nederland is er nog geen sprake van een belangenorganisatie of een beweging vanuit de moslimgemeenschap die zich ook hiervoor inzet. Denk jij dat wij als gemeenschap ook speciaal hiervoor een eigen organisatie nodig hebben? Of is het iets collectiefs wat iedereen aan zou kunnen bijdragen? Natuurlijk, professionalisering is altijd goed. Als we mensen hebben met verstand van bestuur en te organiseren, dan moeten ze zeker een organisatie oprichten. Mogen Allah ta'ala hen succes geven. Maar natuurlijk daarbuiten ook mensen die op eigen houtje, al is het maar in je eigen omgeving. Alhamdulillah, de kracht van social media nou vandaag de dag. Je zet iets op YouTube en het wordt 10.000 keer bekeken. Je deelt iets op Facebook en het wordt 500 keer gedeeld. Je kan denken, het haalt verder niks uit. En al die likes en daarna gaan we naar bed. Maar wallahi, iedere oplossing begint allereerst met bewustwording. En dat is onze eerste stap eigenlijk. Daarna kunnen we praten en zo misschien over 5 jaar komen we nog een keer langzaam over de tweede stap. Je bent zelf als moslimactivist betrokken bij verschillende kwesties en je houdt je nu ook bezig met de situatie van Oeigoeren. Kun je ook praktisch advies geven aan anderen die graag jouw pad willen opvolgen en zich ook actief willen inzetten voor de gemeenschap, wat zij praktisch het beste kunnen doen en hoe zij hun dagelijkse leven kunnen combineren met activisme? Natuurlijk, iedereen's dagelijks leven ziet er anders uit. Maar wij zullen ondervraagd worden over onze jaren en hoe wij die hebben doorgebracht. En onze jeugdige krachten en hoe wij die hebben doorgebracht. En het geld dat wij hier als moslims in het Westen
hebben, alhamdulillah, en waar wij dat aan hebben besteed. En als wij niet ons deel hebben gedaan voor... je moet tijd vrijmaken. Je hoort vaak mensen zeggen, ik heb geen tijd. Alhamdulillah, ik denk dat het vaak een kwestie is van hoe deel jij je tijd in? Welk offer heb jij gebracht? Dat is één. En iedereen is goed in iets anders. Ben jij goed in bepaalde taal? Ja, je kan helpen met ondertitelingen of met dawa-materiaal of met... Ben je goed in het programmeren? Tfaddal. Ben je goed in marketing of communicatiewetenschappen? Tfaddal. Er is voor iedereen een taak weggelegd. Dus concentreer je op datgene waar jij goed in bent. En vlieg niet als een vlinder van bloem naar bloem, maar concentreer je liever op... Al is het iets kleins en dat blijft voortdurend doorgaan, dan is dat beter dan allerlei kleine fladdertjes hier en daar die uiteindelijk weer wegvliegen.